Just beings in the crowd, ja. Sy vlieg baie my bro, Clint, né? Is hy bang vir turbulence? Na sleep, Slaap, do you sleep straight through as hy nou Dubai gaat speel en so? 8 hours, sleep. Rolo, is hy bang vir turbulence? Ik heb night turbulence aan de dag gedragen, volgens mij. Maar waar het die night turbulence doen met die airplane se turbulence? Weet Ik hy, heb mij geprepared. auto prepare. Hoe dat plane nodig is, dat is te komen. Ik heb aan mij, hij pilot dat vraag op bro. Kan zijn niet speedbumps zien, hè? Yo, Lenny B, hoe voelt sy wat turbulence? nee, dat is wel heel goed. Ik kan net die full vliegen toe als ik aanvoer rijden. Ah, Late night trailer, ja. ah, maar zo is het flight, ja. Nee, wow, praat voor jezelf. En voel het amper zoals Sy kan nie in die air sê. die wereld. Ja. Ek raak nog 'n bietjie bang Ik vir heb zelf nervous turbulence. geraakt al voor zijn stream. En de turbulence op bus. Ja. Hij speed hem, Simon. Kry jy turbulence op 'n bus? Now you know what I do on a flight when there's a lot of turbulence? Ek gou die wat mense dop. Nou, lees my hulle baie rustig die baie wat sê rus Zeg, so. hoeveel zijn we maar- turbulence? Nee, hy was nog nooit op. Nee, we hebben nooit op. Hy was nog nooit op 'n airplane maar ons het hom vat. Ja, maar nou zo wat. Clint sê niks Dubai kyk. Ja. Ja. Kijk hier nog wat.